Ja, veel meegemaakt de afgelopen tijd. Ik heb als vrouw meegedaan in een Latin Ballroom wedstrijd. Ik heb een keer gejankt om een telefoonnummer van een meisje te krijgen. Dat is niet gelukt. Ik heb op het filmfestival in Cannes met de winnaars op het podium gestaan. Ik heb afgedongen op een reet-tatoeage bij oud-president van de Hells Angels. 75. Ik ben een keer geplet door een Engels rugbyteam. Voor de bal. Ik ben verkozen tot best geklede man. Ik heb een keer mijn piemel zwart getekend met permanent marker. Als boyband opgetreden op het Treurig Marktplein met René Vroger samen. Maarten van Rossum net niet aan het lachen gekregen. Ik heb een keer ongetraind een marathon gelopen. Ik heb mijn lippen opgespoten. Ik heb in 48 uur een roman Ik heb geschreven. de vijfde van Beethoven gedirigeerd. Het wereldrecord meeste high fives als mascotte verbroken. Ik heb een serie gemaakt over mijn voetbalteam. Maar ik heb nog nooit met een soloprogramma in het theater getoerd.